Hey, hallo. De komende weekend staan in het teken van de Frieske Top 100. Ik ben daarom in Woudum. Wibo Smits is met zijn nummereerde wien binnenkwam in de Frieske Top 100. Ik zal eerst maar in mijn gesprek, maar wat zit er al nog meer in de show? Wim Brons, Sieket Judith Vladeres en Bruno Rummler op. Zij wien de heegste nieuwe binnenkomer in 2012 van de Frieske Top 100 met zilveren sneeën. Bij Radio Froscapola binnen Anneke Dalma en Johan Keus. Die spelen uit de vaststelling Anneke Jongt de Blues. En vanzelfs weer 2 nagelnije clips. Maar we starten mooi Wibo Smits. Hij kwam vorig jaar op plak nummer 60 binnen in de Frieske Top 100, maar een nummer uit het Ipe Losspel van Jorvert. Hier is Rede Wien. Het bed had nacht, maar heel beslipt west. De helft van mijn teksten voor de wier. De helft van mijn salaris kan het mij wel dwaan, maar sliepen valt mij nooit vol zwier. Platen ben nou alle jaar van mij. Ik draai ze krijgt ze uit als ik in de televisie mooi de dooruit, omdat ik wel zonder kind waar een besteen, wat een luze lippen, verrek me niet, dan maar verkeerd. Rede wien, rede wien, wij nemen fleurig in. Ik drink mij alle joenen een beroerte en eten heb ik weekendlang net die. Ik pis je weer eens vroeger in de wasbak. Stadig worden al mijn lekkers green. Waar een besteen, wat een luze lippen. Verrek me niet, dan maar verkeerd. Rede wien, rede wien, wij nemen fleurig in. Een applaus voor een liefste delegatie van het Ipe Losspel van Jorvert. Dat wie het noemen Rede Wien uit het Ipe Losspel van Jorvert. Ik zit hier nou bij Wibo en Tjerk. En Tjerk is de regisseur van het stuk. Hoe ben je nou bij deze Hollander kwamen in een Friestalige voorstelling? Ja, nou, wij eerst natuurlijk zochten om een Fries en die konden we net een geschikte En vinden. hoe was het voor u om in een Friestalige voorstelling te spelen? Zeg maar je hoor. Ja, dat is fantastisch. Dat is echt geweldig. Ja, ik heb het heel mooi opgenomen. Maar het blijft Rede Wien, hè? Want jullie hebben die 2 klanken. En heb ik daar heel lang op geoefend. Ja, ik weet niet of het nog lukt, Chip, maar het is... Sorry, check. Red. Hij had hier gewoon een paar weken lang gewoon in een huis wennen. En hij moest gewoon alles in het Fries doen. Dus dat hij naar de bakker moest hij in het Fries bestellen. Bollen. Ja. Bollen. Ik weet niet, Brecht, maar je kijkt maar wat glazen gaan. Dat is nog altijd. Wij hebben dit stuk spelen in Jorvert. Zie je het al in Bram Vermeulen muziek in. En toen mochten wij in Noorderwien spelen. En daar wie toch een van de noemers die zij het leukste vonden, blijkbaar. Die vond ik graag opnemen in de playlist. Dat wie Rede Wien. Dus is die wat in... dan heb ik me helemaal te pleuren stemd. En toen stond hij op 60 vliegen hier. En hier verwachtte dat het nummer zou onslaan zo. Nee. Ja, er is wel een heel soort leuke reacties hoe dat noemer ik. En ik het feit dat Omroep Friesland zou wij willen dat we in de playlist hebben, dan mag dat wel wat hebben, zo noemen natuurlijk. En dat is... En er zijn een heel soort mensen in Jorvert geweest. Er komen 9.000 mensen ongeveer bij zijn Ipe Losspel. In de vaststelling had het moment dat de Grutte Roelof, speler op Wibo,
dat die ijs wat een leger walrekken is, net meer van huis waar komt, alleen maar vertrierd had, vrouw krijgt kwijt en uiteindelijk alleen maar rede wien drinkt en daar zelf kritisch, sceptisch op veromschuurt. Wat is nou het verschil, maar dat ze het noemen in een vaststelling, jongs of op het podium? Gewoon alleen het noemen op zich. Nee, in die voorstelling dan leeft erheen. Want dan op dat moment jet dat nummer ik te komen, want dat klopt dan gewoon. En op een Friese Music Night is het eerst achter een gedientie. Dat wordt hyperrukt, er staan 9.000 mannen. Wauw. En je bent nou te spelen. Wat ben je in plan voor de toekomst? Ja, we doen al een periode toch wij een Sinterklaas-meerke maandje wij in Weensen waarbij we elke keer gewoon nieuwe dingen proberen en dat of echt uitproberen op BN. Proberen we nieuwe effecten, nieuwe baanbrekende dingen en dat hopen we in elk geval. Nou ja, dat waren toch wel een groep heel enthousiaste mensen en daar is Wibo gewoon in van waarbij we heel snel skekelen kennen en dat we iets mooi vinden. Happakee maatje dan mooier en dat we iets net mooi vinden direct eruit en happakee iets nice. Dus een groep van hele snelle tinkers en hele snelle doeners om je heen. En dat vind ik fijn en ik denk dat Wibo dat ook fijn vindt. En had ik er nou aan de tafel, ken dat? Ja, 2 december, ken het nog. Middags 2 uur. En de kaartjes keep je op meerke.nl. Ik hoop je dat jullie allemaal massaal gaan stemmen. Stem again. Vergek die tiet worden. Ja. Tjoch. Moppie. Een oren na je binnenkomer van de Frieske Top 100 van vorig jaar wie een Bruno en Judith. Te jaren zongen zij het nummer Zilveren Snieën. Wim Brons is met Judith op paard gegaan om op zoek te gaan naar het verste verblijfplek van Bruno. Nou ja, we hebben Judith Voen in de stad, ergens oppikt. En we zullen nou Bruno opzieken en die wen het hier achter... Was er bij hem bellen, Judith? Ja, ik zou even zien of ik het nummer nog heb. Ja, ik heb hem, ik heb hem. Okay. Kijken of het zo'n nieuwe, of het hetzelfde nummer nog is. Hoi Bruno, mogen we even binnenkomen? Ja, die deur die zit dicht toch, of niet? Ik zie daar is hij. Hij moet heel erg lachen. Hey, kom maar nou, hè. Het hek zit nog op slot, maar even een sleutelziekje. Kom maar nou, hè. For all those times you stood by me, for all the trouble that you made me see, for all the joy you brought to my life. Nou, hoe is het? Ja, nou ja, bij mij is het prima. Ah, mooi. Nou, het weer zien we haast emotioneel. Je hebt elkaar zo'n dat prachtige duet net zo vreselijk volle meer, begreep ik daaruit? Nee, eigenlijk net. Ja. Want Zilveren Snieën, daar ben je voor. Dacht ik het in, maar ik ben mijn leef, zocht naar de zilveren sneeuw. Nummer 14 notering in de Friese Top 100 vorig jaar. Weet je hem nog goed, het stoon kwam? Hoe je hem er zelf inrollen binnen? Ja, ik heb zield bij de IFKS en toen zei er iemand die werken bij de Albert Friesland. Die zei, is dat net wat voor die? Kun je het even hinnen? Dus de oren morgens ben ik erheen en ging naar de auditie en toen heb ik wat proberen. Ja. Wat zo, en zou iets voor die, hè? Ja, precies, zei iets, ja. Oké. En toen heb je hem in de studio perfectioneerd. Nog een keer uitvierd in Neet op Vreed, nevens mij. En dat wie het ongeveer zeker? Ja, en nog de Friese Music Night hebben we nog gehad. Ja, dat... Wie dat? Ja, dat was hartstikke leuk. Groot podium en ja, dat was leuk. 2000 man publiek. Ja, zeker. Ja. Maar Band Boulevard. Nou ja, goed, dan ben ik met die solo dingen bezig. Simmer in Friesland, wie een behoorlijke simmerhit. Simmer in Friesland. Je wist dat is een soort troubadour op stap. Ja, klopt. Daar ben ik wat mee bezig. En ik ben nou ons crew, of ja, een beetje aan het voorbereiden van lied. Ik wil mijn lied nooit doen. Dus maar even zien hoe het al hier gaat. En hoe is met die zangcarrière? Ja, ik ben wel bezig. En voor de andere finale, dan dacht ik aan mij. De hek aan mij dient. De andere finale? Dat is iets van de RKK en het Leger des Heils. En die gaan samenwerken. Dus mensen die daar maatschappelijk wijze terecht zijn gekomen, die gaan optreden. Het zijn allemaal winnaars. Heb ik aan meegedaan en met de kerst wordt dat weer uitgezonden. Dus dat is wel heel bijzonder was dat. Ik doe nou mijn zult mooi. Ik ken night bands in de Stone Crops. Veskes, schreeuwen, is dat nog een hobby? Bloot dat nog actueel? Ja, ik ben laatst heel soort ons crewen. Een op het moment Fries, maar ik wil Nederlands, Duits, Engels. Ja, en Fries. Duits. Ja, Rumler. Ja, ik heb een Duits achternaam, ik heb een Duits paspoort. Maar ik film in Fries. Of ja, Fries. Nou, ik ben Fries eigenlijk. Ja. Wie ik mijn beste taal op scholen. En ja,
daar viel ik me nou wel in thuis met schreeuwen. En nou, we kennen de act van zin in de zin. Is daar nog les van? Nou, dat hoor ik vaak, maar dat is hartstikke leuk. Dus kinderen vinden dat leuk, hè, op school. Ja. Fleurig liedje, ja. En dan komen we bij mij in de oor punt. Dan is ik nog een neef van Doer de Bleker. Daar moet ik nog even in. Ik ben de ideale schoolzoon. Heeft dat nog iets hier met die muzikale view? Nou ja, sure. Ik was vroeger altijd al fan dan van Doeren. Nou ja, dan heeft hij cd's wat en die draait helemaal griest totdat ze beginnen uit te slaan. En ik heb dan net weer naaivregen, maar inmiddels ging de Veskes, ik besta er gewoon beter als Doeren zelf, geloof ik. Of tenminste de ouderen dan, de naaien net, daar ging er net zo vol van. Maar hij had wel, meer wel tips joent in de zin van, gebruik die talent, nou zulke ding. Wat is die talent? Ja, nou ja, blijkbaar vindt hij dat ik er ook wel wat van ken. Nou, hij schreeuwt Veskes en ik schreeuw Veskes. Nog net iets Stavers, maar misschien komt het ook nog. Kun je nog misschien afsluiten met de vraag, Schömelkoor nog weer, denk je? Nou ja, het het nou net echt best, maar ja, wel weet. Misschien zingen we nog wel een keer samen, je weet maar nooit. Ja. Nou, trouwens, we wouden toen nog wel een keer vieren dat we zo heen gingen lijst doen. Ja. Dus IJs moet het nog een keer moet er nog wat van komen. Maar, Nou, we kunnen het even vieren, toch, je hem even om te noemen hier, voor op stritten. Die procedure ken je nog net, denk ik, hè? Nee. Nou, Martijn, we winnen hier in dien stee, dus we zullen even omnoemen. Ren maar even mij, dan kunnen we het op die manier even vieren. Oké, nou, ik ben benieuwd. Officieel is dit nummer 3, dit. Maar ja, per lokaal, per anti-kraaklokaal, zullen we zeggen, hij heeft ook je nummer. Dus we kunnen die mooi even noemen, zetje in je hand. Is dat een goed idee, Bruno? Zullen we dat gewoon doen? Ja, prima. Oké, is goed. Dan komt ie. Oh. Nummer 4. De Frieske Top 100. Gefeliciteerd. Nou, dank u wel. En nou? Nou wees ik weer van Chris nummer 1, maar... Ja, dat hopen we. In een oranje heldere maannacht kwamen donkere wolken mooi sneeuw. In een wandeljacht zweefde die sneeuwvlokken pracht, als had het een plaatsje weer. De vrouw die sa kiel nog sa koud en sa gries, het wielt het juiste weer. Wij wienen verblienen, verlen en verdwaald, maar al wat er tussen u stier. Maar toch de gedien, maar riepen mijn leer, zocht naar de zilveren sneeuw. Naar de poortjes van de kat, liet als eerste gier, als had het een plaatsje weer. Zocht naar de bjem, ze boegjes als zwier und de vrachten van witte sneeuw. Maar botterek bad, was zullen het boegje, vooral wat er tussen u stier. Ik kroepte naar je bij jere de loeden, verleid je de ben in de sneeuw. Houd in het vuur, dicht je naar je, zat het een plaatsje weer. Doch de gedien, maar ik ben mijn leer, zocht naar de zilveren sneeuw. Naar de pootjes van de liefste, die das twaalf keer, als zat het een plaatsje weer. Treinen nog je steun. Weer. De hemel breekt diepen, zet de sneeuw. En schijnt op een zilveren sneeuw.
Tijd had geen skaft, maar ik blijf hier bij mij. Als altijd een plaatsje weer. Stadig on krijgt de zinnen meer macht. En vervaar met de zilveren sneeuw. Hij zal verdwijnen, Maar ik blijf bij mij. en ik voel dat er een plaatsje van hier. Je stemmen op deze clip via clipka.nl, maar zelfs ook op friesketop100.nl. Bij de radio wien Anneke Dauma en Johan Keus. Zij doggen het programma Anneke Zongt de Blues en dat klinkt ongeveer zo. Ze had het net makkelijk, had het heel dreig. Liet haar net vallen, do host haar heeg. Maar goed begrepen, bleef haar altijd trouw. Samen was het dwaan, maar een gevoelige vrouw. Meest van haar houden, juster en jood. Dan is het wel merken, bij haar haast het goed. Komst er wel achter, wist het al gauw. Nee, het is er mooier als een gevoelige vrouw. Eigenlijk is het ontstaan terug dat ik in Teppen sta te spelen. En dus maar die jongens van Buurhof werkten. En toen, toen hebben we dus een gesprek over eventueel een programma. En dat zou dan om je leven gaan. Maar dat lukte net al een jaar. Dat konden we, wie financieel wie dit nogal een kostbaar. En dat konden we eigenlijk net roem krijgen. En toen belde Johan Keus naar Buurhof. En die zei van... ik wil wel maar Anneke Blues zingen, want ik heb wel begeleiden. Ik ben direct aan taal. Ik ken net meer dat ik in Kroon sta. En dat wordt me toch te zwier vaak. En dit keer ik alle jongen wil doen. Ja, echt weer. Ik heb wel langer het idee van ik zou wel heel graag met Anneke wat doen dan de blues. Tenminste country-achtige en bluesmuziek en die stijl. Nou, hij is super blij, maar joh, ik denk nou ik een gitarist en begeleider op mijn pa, dat is een cadeautje. Naast het repertoire was het al doenst, maar ja, ik vond dat past bij haar stem. En ik kon Anneke veel zeg net, maar bij het stemgeluid vond ik van god, die zo'n prachtig hoorrepertoire jongen kennen. En hoe is de deze week gestemd op de clips? Zoen het werd die lui wezen van het Ameland? Nummer 3. Alaska, mooi 154. I left it on a table among my best of plays. I saw it on my lover and the apple that she ate. Nummer 2. Abnormaal, mooi nooit genoeg. Nummer 1. Sunday Lay, mooi right here.
I'm messing with my head, but still I'm glad to be with you. So take me down, take me all the way. Just take some time to be yourself and promise me you'll stay. I know these stairs depend on you. You've climbed them many times before to push and pull me through. So take them down, take them all away. I'll take some time to be myself and promise you I'll stay. 'Cause it's you who want time to be right here. It's you. Nothing we can't do. So come and take us down. Let's go all the way. We'll take some time to become ourselves and promise. 'Cause it's you who want time to be right here. It's you. To be right here. It's you who want time to be right here. It's you who want time to be right here. Kist deze week stemmen op Judith en Bruno, mijn zilveren snier. Stadig on krijgt de zinnen meer macht en vervaar met de zilveren snier. Sundelay, my right here. It's you who want time to be right here. En Wibo Smits, my Redewien. Redewien. Wij nemen fleurig in. Na je wieken zorgen we bij Jeroen Babbe Wijnand. Is de kast bij Noorderwien en kun je hem natuurlijk weer stemmen op 2 nagelnaaie clips. En vergeet je hem net te stemmen op de Frieske Top 100?